Welkom alle to de vrijheidsplatische Jittoa Lekzion. Ik zie Jason Friesen en vandaag wil we onze eerste Korden leren. De laatste paar Lektionen waren vol van muziekleer voor Korden. Nu zijn we bereid om de Korden leren spelen. We worden met 3 Korden aanvangen: de gai, sei en die Korden. De grondtoon voor de gai-kard is de gai-noot. Wanneer ons tot gai-octaaf denkt, kunnen we de andere beide noten vinden voor de gai-kard. Wanneer gai de grondtoon is, moeten we nu de 3 en 5 noten kennenlernen. We worden aanvangen met de lege gai-noot. Nu tellen we op. 1, 2 en 3. Dat is de tweede noot voor de gai-kard. Wanneer we verder tellen, 4 en 5, vinden we dat 3 is de derde noot aan de gai-kard. Dit meint dat we kunnen de gai in beide opspelen en de gai-noot spelen op de eindroot. Ik heb beelden gemaakt voor jeder kard en die geven aan waar jeder vinger aan moet om spelen. De verschillende nummers zijn voor onze verschillende vingers. Er zijn hauptsächlich 2 wegen de gai-kard te spelen. Eerst waar we onze tweede vinger op de derde hakknop van de selfst drukt. Dat nächste moet we onze eerste vinger op de tweede hakknop van de vijfde drukt. En te laatst waar we onze derde vinger op de derde hakknop van de eerste drukt. De tweede weg is om onze derde vinger op de derde hakknop van de selfst drukt, onze tweede vinger op de tweede hakknop van de vijfde drukt en onze vierde vinger op de derde hakknop van de eerste drukt. Om dat aangeven dat we zullen Korden spelen, wordt de naam van de kaart boven dat notensysteem geschreven, zoals dit. Om wijzen wanneer we zullen even de draad holen, heeft dat notensysteem zo'n tekens als dit. Weil we jeder weg de gai-kard 8 mal durchspelen. De eerste weg. En de tweede weg. Een van deze wegen is veel leichter als dat andere. Dat is aber wichtig, die beide te leren. Wels wanneer we eerst meer Korden leren, is dat leichter wanneer we beide wegen verstaan en spelen. Je worden dat vielleicht moeten eewen, dat je vingers alle wegen aanreiken. Je worden ook moeten je vingers fijn rondhouden over de draad, zodat die niet aan de andere draad aanschieren. Wanneer je eewen en dat het zich niet reicht, doet dat eerste no zijn als je vingers op de rechte hak zetten, ook of je vingers andere draad aanschieren. Wanneer je trouble hebben je vingers door hand te reiken, fangt aan met den vinger wat dat dolste troubelig is. Wanneer je den eerst hebben, kan je andere vingers aanzetten. Zo leer je immer alle vingers recht hand te zetten. Dat is wichtig dat we onze linkerhand recht houden aan beim Korden spelen. Verken weil we ons arm biegen zoals dit, aber wanneer we dit doen, kunnen we niet zo goed spelen. Dit is wils onze hand is dan plat jen de Jittoa nek, en onze vingers hebben niet genoeg ruim om fijn op de draad zetten, oder even de draad reiken naar andere draad. Wanneer we onze ellebogen en handgelenk raufloten, zoals dit, geeft dat onze vingers meer ruim recht te spelen. Dit maakt dat ook zodat we kunnen beter met de spitsen van onze vingers spelen, liever als de zijden. Wanneer we Korden spelen, worden onze vingers eenmaal meid oder stief.
Wann zo'n passiert, is onze hand ongehoeld en dort merkt dat zwaarder te spelen. Wann zo'n naar mij passiert, doe ik verten mijn hand slankeren, dat het nu laat. Weil we immer onze hang nat en gelassen houden. Nu komen we bij de dise-kaart. De grondtoon voor de dise-kaart is de dise-noot. Om de dise-kaart spelen, waar we onze derde vinger op de derde hakknop van de vijfde drukt, onze tweede vinger op de tweede hakknop van de vierde drukt en onze eerste vinger op de eerste hakknop van de tweede drukt. Dan heet zich dat zo als dit. Welche Korden, die wir leren, brauchen nicht alle Dreht, en sei als ein von diese. Wenn wir all die Dreht spielen, heet sich das so als dit. Dort jete spielen so als dort, aber wenn wir bloß die erste 5 Dreht spielen, heet sich das noch viel besser. Wenn wir Korden lernen, wird dort auch angegeben, welche Dreht nicht zu spielen, mit ein Kreuz boven die Dreht, wat nicht worden gespielt. Eeft dan zij de rechte Dreht te spelen. Weil we dan de dise-kaart top durchspelen. Te laatst leer we nog de die-kaart. De grondtoon voor de die-kaart is de die-noot. Om de die-kaart spelen, waar we onze eerste vinger op de tweede hakknop van de derde drukt, onze derde vinger op de derde hakknop van de tweede drukt en onze tweede vinger op de tweede hakknop van de eerste drukt. Hier doen we bloos de eerste 4 Dreht spelen. Dan heet zich dat zo als dit. Weil we dan de die-kaart top durchspelen. We haben nu onze eerste Korden geleerd, weil we dan eewen zwischen de Korden switchen. Zum Anfangen, waar we moeten bloos dort eewen onze vingers alle ween handkriegen. Wenn je dort eerst beter verstaan, fangt an de Korden zachtjes spelen en omslag blijven. Proeft immer zwischen de Schläge de Korden switchen, zodat je kunnen de nächste Kord omslag spelen. Dan kan je bozier en bozier spelen. Von hier wieder worden onze leider vierten Korden auch Noten haben. Wenn so passiert, worden de Korden boven dat Notensystem geschreven en de Noten doornap geschreven als Emma. Ik wil jeder Leid einmal de Noten durchspielen en einmal de Korden durchspielen. So kan je die ook beide eewen, zoals hier dort fehlt. Denkt ook daran, dat welke van deze Leider worden ook Noten een half toon nap oder aufgestellt brücken, zoals de tekens am Anfang vom Notensystem angeben. 1, 2, 3, 4, 1, 2.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ein, zwei, drei, vier. Ein. Ein, zwei, drei, vier. Ein, zwei, drei, vier. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei, vier. Ein, zwei, drei, vier. Ein, zwei, drei, vier. Sei Dankeschön für das Tausein und für interessiert sein an diese plottige Jittoa-Lektionen auf YouTube. Wenn ihr das wieder interessiert, dann kann ihr jeweilig den roten Subscribe-Knopf drücken.
zodat je dat leicht antwoorden wanneer de nächste Jittoa-Lekzion rijdt is. Alvada Dankschein, Gottes Segen met je allen.